De fractie van Forum voor Democratie in de Frieske Steden wil dat het makkelijker wordt om in uw provincie een referendum te organiseren. Dat kan nou ik al wel, maar nevens Forum in de eerste te heeg. Het gaat dan onder oren hoe het al handtekeningen dat nodig is om zo'n referendum te houden. En Forum vindt dat net linnig. Op dit staat er in een burgerinitiatief voor orenregels voor een referendum. Albert van Dijk is fractievoorzitter van Forum voor Democratie in de Frieske Steden. Goedemorgen. Goedemorgen. Even naar de Joodse regeling. Wat is er mis aan FSM? Nou, de Joodse regels, de aantal benedigde handtekeningen om een referendum te organiseren, ben op dit stuit te heeg. En dat wordt van mensen eigenlijk onmogelijk maken om echt serieus een initiatief te ondernemen. Die gaan het vanzelf nog wel proberen met de huidige regels. Dus we doen het zien. Maar als dat met landelijke normen vergelijkst, bijgelijks de wet raadgevend referendum, dan is ze volle heger. En dat is nevens de reden dat er onhoud eigenlijk geen referenda houden binnen? Nou, dat zal één van de redenen wezen. En dan zal ik oordelen spelen dat mensen misschien net bekend binnen, maar het instrument dat op provinciaal niveau mogelijk is. Maar ik die drompels zullen hier echt mooi spelen dat mensen hier dan net onder naam gaan. Ja, want je vindt het belangrijk dat een referendum onvregen worden kan? Vanzelfs. Ja, dat is misschien wel een van de grondbeginselen van uw partij. Hè? Bestuurlijke vernijing, maar een kroonjuweel als het referendum. Ja, en denk ik dat er verlet is bij de bevolking? Nou ja, dat gaan we mooi maatje. We zijn nu maar dit burgerinitiatief dwaande. En daar is juist al dat er echt wel verlet van is. We gaan hem juist om 6 uur start, dit burgerinitiatief. Wij stiepen dat natuurlijk van harte. We kennen degene die dit start had. En we gaan nu al meer dan 1250 handtekeningen. Dus dat zaait wel wat. Dat je maar een hele dag al zoveel stiepen gaat. Ja, en waarom kiezen we voor om dat via een burgerinitiatief te doen en net om het bijvoorbeeld zelfs in te brengen in de politiek? Nou, die mogelijkheid is er gewoon net. En dat is ook maar goed, vind ik. Want ik vind dat een referendum moet van uit de burgers komen. Hè. Forum is een volle meer bepleiter van een raadgevend dan een raadplegend. Hè. Een plegend is dat het een bestuur het uitskroot. En raadgevend is dat het uit de burgers komt. En we weten al jaar dat een raadplegend, als het vanuit het bestuur of vanuit de politiek zelf komt, dat het vaak heel sturend is. Nou, komt dat burgerinitiatief er, stel dat het genoeg stiepen wordt, dan moet dat behandelen worden. En dan, hoe moet het verder wat je betreft? Nou ja, eerst moeten we het inleidend fysiek vanzelfs doen, inderdaad. En dat wordt in het tweede. Dat is de eerste horde. Daarna moet je nog de handtekening van een definitief fysiek verzamelen. Dat is nog een volle grotere opgifte. Daar heb je aan 6 weken de tijd van nooit inleidend fysiek. Ja, en dan wordt het referendum uitskrunnen. Dat is eens hoe de lijn op dit stuit is. Nou, het inleidend fysiek, dat moeten we gewoon eerst. Dat is de eerste horde. Dus daar ben we nog druk met waan. Daar gaan we nog dik 2 weken de tijd van. Ja, en hoeveel handtekens moet daar nog voor komen? Nou, in het inleidend fysiek zit dat je iets van 1700 handtekeningen hel je matten. Dus we gaan nog meer dan 1250. Dus dat lijkt erop dat je dat wel helje gaan. Je wil natuurlijk wel een beetje rekening houden met een foutmarge. Dat mensen verkeerd een formulier invullen of dergelijke. Dus nou ja, laten we zeggen, 2000 handtekeningen is meer dan genoeg. Nou, alleen nog het ledenaantal van Forum in Friesland is al 2200. Dus daar zit we geen enkel probleem in. Nee, en dan het vervolg. Ja, dat vreegt wat meer inzet. Maar eerst deze stap maar eens. Is deze stap maar eens. En als mensen die er warm van worden en die denken van we willen hier een uitwaan. Want eens is referenda vanzelfs net per se een thema die bij u zwaai moet komen. Hè. We weten dat een heel soort partijen hier verpleiten. Een heel soort mensen hier warm van worden. En ga dan ik naar referendumvoorfriesland.nl en daar kun je de informatie vinden en het ondertekenen. Albert van Dijk, fractievoorzitter van Forum voor Democratie in de Frieske Steden. Dank u wel voor de aanlichting. Die heb ik dank.